Zo'n première dag is altijd spannend, zeker als het stuk spelen wordt in de natuur. Technici lossen de eerste problemen op, acteurs willen doch nog even met de regisseur praten over de rol. Peter Tuinman docht de jerbare naai en de dirigent luidt met de loodsman over wat het orkest luidt dat wel zelf spelen moet. Nee, dit moet je opbouwen. Dit moet je opbouwen. Dat is dat motief van die fabriek, hè? Het is zo'n gigantische productie. Dat is natuurlijk leuk om dat mee te maken. En helemaal als je nog net zoveel ervaring hast. Kiest van die grote acteurs, Peter en Zakjes, gewoon zoveel leren. En dat is echt een hele ervaring op zich al, ja? Maar dan, een kwartier voor de voorstelling, moet het barren. En ik bij Hebeka, de traditie van de Sanneem de toi cadeautjes. Oké, mensen. Dit is voor mij een droom die uitkomt. Ik wil bij deze de voorstelling on Jimjaan. Dat betekent geniet je ervan, speel je het, meid je het. Je moet het nou gaan beleven, je moet het meidje. Je meid je nou die voorstelling. Het beginbeeld van de voorstelling is zeker grut en indrukwekkend. De prachtige broekpolder bij het oergaan van jong in nacht. Sjoch. De zinnen giet onder. Een oele ropt, de nacht begint. Hebeka stelt eigenlijk de vraag, wanneer binnen wij nou echt gelukkig? Is dat als wij een protestanten verzinnen of is dat als wij meer met elkaar en onze omgeving in contact staan? En kunnen wij eigenlijk nog wel in zo'n hectische maatschappij in contact staan met onszelf en met onze omgeving? In Hebeka verhoort er van alles dat een jeder dorpsgenoot het oude raketfabriek opknappen liet en er een wodkafabriek van maakt, dat elke nieuw werk vinden kan. Deze man, Victor Wodka, wordt spelen terug Peter Tuinman, voor zelfs net de eerste de beste. Mensen van Hebeka. Ik heb een droom. Ik droom dat ik waarom kom in Hebeka. Het plak werd ik als jonkje binnenwaard. Peter zei, dit binnen de krenten in de pap, we waarom naar die wattels. En dat gaat Hebeka ook hoor. Dus we waarom naar de wattels en dan zo'n prachtige voorstelling op zo'n locatie maatje. Dat weer heel snel klaar. Toen Dirk bellen, had ik dan net in zo grusselijke langonij prakkeseerd. Dacht ik van, ik maak die kant maar uit. En ik had er geen meter spijt van, want het is een ongelooflijk bevlogen jongen. Het werd dat ik wij komen maar en hoe het ik opredden zullen, vergeet me nog aan het. Het zal u slagje wist wel. En dat is natuurlijk prachtig. Hilly Harms, die we alle jaar kennen van Baas Boppenbaas, wennet in Jestrum en zou ik voortendelijks doet de jonge regisseur haar benaderen. Ada, dat is de vrouw van Glenn, een personage ik in het stuk en wij zijn together oud. En voortendelijk in het begin al, het is tragisch, gaat Ada daar. Maar Ada moet dan engel worden, want er zijn een steltje engels hier in Hebeka, in de Engelenstad Hengebleum binnen. Maar ze had nog een opjefte van haarzelf. Ze moet Glenn nog sturen in de dingen die er eigenlijk dwaan maakt. Nevens Ada, want die zegt dat de boel net goed gaat. Glenn, ik ken je niet meer. Je hebt zegt eruit als zuurtjes. Wij komen om jou naar de ierde waarom te brengen. Jiske ta jiske. En stof ta stof. Suzanne poppen, bent je leidt in de groppen. Hij de mem Safir van Hoes. Dirk Bruinsma wist ik een jong Fries talent in de voorstelling te heljen. Ted Roosendaal. Haast nou van mij? Dat was net vrije. Ja, maar ik wil van die. Ja? Ja. En zoest al alles van mij dwaan. Alles. Nou, Carina is eigenlijk plot uit zijn het hoerken van het stek. Dus dat is een fantastische rol. Ik kan er alles in gooien wat ik wil. Het is een hele wilde vrouw. En dat vind ik fantastisch om te doen. Ja. Kom eens bij mij wijnen. Nee, ik ben je bij Glenn en daar vind ik het leuk. Maar dan had je hier alles was maar worsten. Ja, en ik kan staan bij nacht en dag in de gaten. Ja, is dat net geweldig? Nee. Mijn favoriete scène is het moazitten. Het ontbijt 's ochtends. En die scène begint met... Kerstmiddag en even strooskolen. Dank u wel. Voor het vervarenkorps Joost Wiersma waard speciaal voor Hebeka naar je muziek schreeuwen. Dan gaan we luisteren en toen zei hij van dit vind ik mooi en dit maar het thema weer van de fabriek. Dat hebben we Le Sacre gekozen. Daar hebben we een arrangement van maken van Le Sacre, het origineel, naar vervaren omzet.
En dan hebben we dus een arrangementsversie. En dat is eigenlijk het hoofdthema van het stuk. Dat komt heel vaak waarom. Dat van pap, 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 pap. Voorwaarts, daarin, nee daarin, wat had ik nog zijn, 24%. De fanfare is meer dan de zogenaamde muzikale omlijsting. Hè? Ze liep je heel wat bij. Ze zijn echt een onderdeel van zo'n productie. En dat is mooi, dat is prachtig. Hebeke is benamend slagen door de regie van Dirk Bruusma. Hij weet de mogelijkheden van acteurs, orkest, locatie, decor en jacht optimaal in te zetten en het er een mooi geheel van maken. Alleen daarom al is het een bijzondere voorstelling worden. Tijd om naar huis te gaan, Victor. Dit de meest kan zelfs nog maar redden.